Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de Centrale Bank van mening is dat sancties ook gevolgen hebben voor ons. Het gaat om de sancties die door onder meer Amerika zijn ingesteld tegen Venezuela. En de angst bestaat dat als president Donald Trump daadwerkelijk aantreedt, er meer maatregelen tegen Venezuela zullen worden genomen. Ook omdat de in de ogen van Amerika omstreden president Nicolás Maduro ook is beëdigd. Tijdens een bijeenkomst, een mini-symposium, die was georganiseerd door de Vereniging van Economisten in het Nederlandse Caribisch gebied, zei Chris Rigaud, directielid van de Centrale Bank, dat er sancties tegen ons buurland zijn genomen. Die kunnen er nog meer komen en dat kan sociale onrust veroorzaken. En deze situatie heeft wellicht specifieke gevolgen voor Curaçao, dat heel dicht bij Venezuela ligt. Hij vindt het belangrijk om het in de gaten te houden. Zoals u weet was er eerder deze week ook een dispuut tussen Venezuela en Nederland. Venezuela heeft het aantal Nederlandse diplomaten beperkt tot 3. En daarop heeft de Nederlandse staat bepaald, of de Nederlandse regering bepaald, dat er niet meer dan 2 Venezolaanse diplomaten in Nederland mogen zijn. Het is de vraag in hoeverre deze situatie ook verder escaleert en of dat ook weer gevolgen voor ons heeft. Opnieuw overlast bij Dam Preto. Bewoners van de omgeving rond Dam Preto hebben opnieuw alarm geslagen omdat ze stank ruiken en ook steeds meer muggen en vliegen zien. De Extra schrijft vandaag erover dat mevrouw Inés Rosalia, vertegenwoordiger van de bewonersvereniging van Paribe, de politie heeft benaderd. Die is gisteren gaan kijken en er lag nieuw gestort afval. U weet, vorig jaar was er veel te doen over Dam Preto, het verbranden van afval en dergelijke. Maar nu lijkt het ministerie van Gezondheid het hebben toegestaan dat er afval wordt gedumpt. Tenminste, dat zeggen de bewoners en die willen dat er iets aan wordt gedaan. Juist omdat ze jarenlang al in de stank hebben gezeten. Gepensioneerden willen Bashi-premie. Dat gaat over de ambtenaar-gepensioneerden, dus de gepensioneerde ambtenaren die verenigd zijn, die zijn gisteren naar Forti gegaan en ze hebben daar gevraagd om met minister-president Pisas te mogen praten. Moesten een uur wachten. Ze hadden onder meer het verzoek om te kijken waarom zij geen Bashi-premie krijgen. En er waren andere punten waarop de minister-president nog niet geantwoord heeft. Die premie die is gegeven aan alle ambtenaren, ook gelijkgestelden, aan de werknemers van CMC en mensen die een pensioen hebben tot een bepaald niveau. En omdat de gepensioneerde ambtenaren boven dat niveau zitten, krijgen ze die Bashi-premie van ongeveer 350 gulden niet. En daar zijn ze tegen gaan protesteren. Man veroordeeld voor schieten in de lucht. De rechtbank heeft gisteren een 29-jarige man, Mustafa K., met de achternaam, veroordeeld tot 18 maanden gevangenisstraf, waarvan 9 voorwaardelijk. Het is bewezen verklaard dat hij op 29 september in de lucht schoot bij een pompstation bij Juan Domingo. En hij zei zelf dat hij een wapen had gekocht omdat zijn vader aangevallen was. Maar waarom hij dan daadwerkelijk in de lucht schoot, was niet duidelijk. De man is volgens de rechtbank, volgens het Openbaar Ministerie, verslaafd aan verschillende medicijnen, marihuana en cocaïne. Chauffeur veroorzaakt ongeluk en rent weg. Een chauffeur gisteren bij Blue Bay in de wijk Jan Doret is met best wel wat snelheid tegen een elektriciteitspaal aangereden. Die is omgevallen. De man heeft zijn auto achtergelaten en is weggerend. Aqualectra moest de problemen oplossen die er ontstonden met stroom al daar. Maar de man is nog niet teruggevonden. Het kind valt in zwembad en moet naar het CMC. Treurige situatie gisteren waarbij de politie naar een resort aan de Caracasbayweg ging. Een 2-jarig kind was in het water gevallen en had heel veel water ingeslikt. Direct stuurde het meldcentrum een bergingseenheid naar de locatie en vroeg ook om assistentie van een ambulance. Bij aankomst op de locatie troffen ze een kind aan dat inderdaad veel water had ingeslikt, maar wel stabiel was. Ambulancepersoneel had besloten het kind voor een uitgebreid medisch onderzoek naar het CMC te vervoeren.
Bewakers frustreren diefstal. Dat is een opmerkelijk verhaal. Want beveiligers hebben in de vroege ochtenduren een poging tot diefstal weten te verijdelen. Het gebeurde bij de Free Zone, waar mensen de hek hadden opengeknipt en met veel kratten sterke drank wilden ontsnappen. Maar de politie aan de kant van, of de bewakers aan de kant van de Dokweg, die zagen wat er aan de hand was. En toen ze probeerden weer die mensen te achterhalen, renden ze weg en lieten ze alle kratten achter in de greppel. Dus er is niks gestolen, maar de mannen zijn weggerend. Als je ervan uitgaat dat het mannen zijn. Beveiligingscamera's hebben beelden van de daders vastgelegd en ook zijn er vingerafdrukken op de achtergelaten kratten verzameld. Dus de politie verwacht dat ze snel worden opgepakt. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Tijdens een zogenaamd verzameldebat over Curaçao, Aruba en Sint Maarten is er in Nederland bij de Commissie Koninkrijksrelaties van de Tweede Kamer gesproken over de positionering van Miguelangelo Lo Martinez. Eerder deze week schreef de Extra dat hij op nummer 1 komt van de komende lijst van de partij CEM voor de verkiezingen. Martinez zit echter gevangen. Dat is voor parlementariër Peter van Haasen van de PVV reden geweest gisteren om vragen erover te stellen aan de staatssecretaris Sol Sabot. En in het volgende fragment ziet u eerst de staatssecretaris die de daden, als daadwerkelijk Martinez veroordeeld wordt voor drugshandel, veroordeelt. En daarna de uitleg van Van Haasen waarom hij vindt dat dit niet zou moeten kunnen. Ik veroordeel de drugshandel en het witwassen waar de heer Lo Martinez van wordt verdacht. Het gaat hier echter om een lopende rechtszaak. En dat is er eentje van Curaçao. En ik ga dus niet zeggen over losse rechtszaken. Maar ik ben het eens met u dat drugshandel en witwassen niet kan. De heer Van Haasen. Kijk, waar de heer Lo Martinez van verdacht wordt, dat vind ik even niet ter zake doen. Wat mij gewoon stoort is dat de CEM hem evengoed als lijsttrekker op de lijst zet voor de komende verkiezingen. Dat vind ik dus eigenlijk niet kunnen. En het is eigenlijk mijn vraag aan de staatssecretaris wat hij hiervan vindt en of hij hier ook in gesprek over gaat met de desbetreffende minister of staatssecretaris. Want ik vind dat het eigenlijk niet kunnen. En ik vind het eigenlijk beschamend dat de CEM hem naar voren schuift als lijsttrekker. En dat wil ik eigenlijk gezegd hebben. En zoals mevrouw de Vries zegt, wij gunnen die eilanden een goed bestuur. En dan
of hij wel of niet al veroordeeld is, dat doet even niet ter zake. Voorlopig zit hij al een maand vast. Ik vind het echt beschamend dat hij als lijsttrekker wordt opgevoerd. En ja, ik zou toch enige regierol verwachten richting die eilanden, om daar wat in ieder geval kenbaar te maken hoe wij hierover denken. De staatssecretaris. Ja. Die regierol die kan ik niet, zoals u weet, opnemen. Maar ook via dit debat denk ik dat het heel duidelijk overkomt, die boodschap, hoe erover gedacht wordt. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp. Blauwe bessen. In Nederland zijn mensen besmet geraakt met hepatitis A door het eten van bevroren blauwe bessen. Gisteren heeft de inspecteur voor de volksgezondheid laten weten dat de Nederlandse Albert Heijn de blauwe bessen van het huismerk direct uit de schappen haalt. Het diepvriesproduct is zoals gezegd mogelijk besmet met hepatitis A. Uit onderzoeken is echter gebleken dat er van den Tweel supermarkt op Curaçao deze bessen met genoemde vervaldatum niet in voorraad heeft. Mochten mensen eerder wel dergelijke bessen hebben gekocht, dan kunnen ze die terugbrengen. En ook wordt er goed gekeken naar de datum. Het gaat om houdbaarheidsdatum 14 april 2026. Bevroren bessen die mogelijk besmet zijn met hepatitis A van het huismerk van Albert Heijn. Lesauto rijdt voetganger aan. Opmerkelijk verhaal. Er was een lesauto bij Schottergatweg Oost aan het rijden. En die reed een voetganger aan. Nou, we weten allemaal, veel mensen hebben les gehad. Het is nooit heel erg prettig om op de openbare weg te rijden. Er is dus sprake van een heel vervelend ongeluk waarbij iemand aangereden werd en gewond raakte. In die zin was er geen sprake van kwade opzet of iets dergelijks, maar gewoon iemand die nog moet leren goed te kunnen rijden. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Het gaat over Maduro, de president van Venezuela. Die is beëdigd. En er is heel veel om te doen. Er zijn internationale protesten tegen. En er is natuurlijk oppositieleider González Urrutia. Die zegt dat hij de president van Venezuela zou moeten worden, omdat hij de verkiezingen zou hebben gewonnen. Het regime van Maduro zegt dat Maduro gewonnen heeft. De oppositieleider Edmundo González Urrutia is momenteel aan het rondreizen in Latijns-Amerika en Zuid-Amerika. En gisteren in Guatemala gaf hij een lezing waarbij hij verklaarde dat Nicolás Maduro en zijn regering zwak en geïsoleerd is, maar nog steeds gevaarlijk. Het is een regime in Venezuela dat elke dag meer geïsoleerd raakt, maar niet minder gevaarlijk, benadrukte González Urrutia tijdens een bijeenkomst met Venezolanen in Guatemala. Hij kwam daar vanuit de Dominicaanse Republiek en hij heeft een internationale tour om steun te vergaren, want hij zegt nog steeds de president van Venezuela te willen en zullen worden. We houden het voor u in de gaten, zoals we alles voor u in de gaten houden. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.